nós te buscando eigenlijk diverse culturen, maar maar bisa nos Caribisch netwerk dat die diverse culturen, pero nós te buscando diverse culturen die, se de Antilliano, wat de Suriname, of Colombiano, of onder wat die activiteit, bobini voor je, toerende, ta welkom, en toerende por hoe heet dat? Aplica, exactamente. Toerende por aplica, por sombra, tin diferente direção como bij de police. Dus não solamente sale tra riba kaya, tra een computer daar met de ICT, op tra naar een meldkamer, op tra de diferente camina. Dus possibilidade o police seguro ta biedt me aan. Dus se mi bij school de police no Holanda non necessariamente mi tinkubira un agent. Mi por bij school de police en door de omstroming die IT daarmee por ejemplo. Ja, ik hoor dat ik bij ICT die een aparte stroming bij zijn. Si wat de police kabe ik boek bij direction dan ben dat juda bij direction. Pero si wat voor police iboting een opleiding of algo die direction die ICT kaba, en ik kon zo'n stage dat juda bij direction die ICT en toen had te doen hebben een opleiding je zei. Die kon eigenlijk de buscando hobenang, die kolo of die achtergrond en cultureel diversifica. Kijk de valor agregado is Ja, nós hebben een multiculturele samenleving. Aantal zeker mensen die nós zien te maken met differente culturen. Aantal kita mais mio, kita mais bonita para mira, ko ena di bomes cultura, ko bomes po papia kunang, ko bomes po musranang, ko asina kita me polis pota. Dus ese é o mais importante. Quanto a bomes como polícia of como den cuerpo policial? 17 anos. 17 anos largo. En de ervaring? Meer ervaring, maar passadeiro hópicos, maar mira hópicos. Aantal PC mascoia, wakkie bij functie, comité wakkie, ondersteunende bedrijfsvoering.